Familievlogs bestaan al jaren en ben wakker populair. Maar wat op YouTube of andere platforms op zich gaat, komt altijd uit bij Engels of Nederlandstalige vlogs. En dus snijdt het Friesk online wat onder. Omroep Friesland ging op zoek naar een familie die ter wat ontwaan woer en kwam uit bij Tiffany Tjets van der Wal. Zij zegt het voor zitten. Ja, ik ben voor het wel heel enthousiast en met name omdat het de Frieske taal centraal staat, ben ik heel enthousiast. Maar ik ben wel heel nieuwsgierig wat Jelke ervan vindt. Zo. Dus dat weer nog even wel dat ik denk van ik ben heel benieuwd. Maar dan ben ik voor het wel enthousiast. Jo, ja, ik denk waarom ik net. Hè? Je leeft maar één keer en alles zit al daar op internet. Dus ja, waarom dit dan net? De camera is altijd aanwezig. Zelfs als je even een spultje doet onder de keukentafel. Op een gegeven moment viel je eigenlijk net meer dat de camera erbij stiert, zeg maar. Dus, nee, dat went echt? Ja, dat went echt, ja. In het begin is het wel wat, maar gaan we er ook geen les meer van. De vlog wordt filmen troch shit zelfs en volgt de dijstige libben van de familie. Van de verbouwing die ze zelfs dogen om de avonturen van Ben op de trampoline. En alles dus in het Friesk en krijgt dat met het Friesk op de kaart zetten. Eigenlijk toch gewoon zelf te wezen. Ik ben al een voorvechter van het Friesk. Ik scroll theaterstukken in het Friesk en versjes in het Friesk. En ik ben altijd Friese boeken aan het lezen. Ja. Dus gewoon chillen dat het best cool is om Fries te wezen. En dat het hartstikke mooi is om daar wat mee te doen en om daar gerust op te wezen. Ja. De vlog is van YouTube te zien op YouTube en in de Chill-app. Nou meisjes, vergeet net te abonneren en jou een toen komt heger. Want hoe meer likes, hoe vaker wij filmpje kennen en langer filmpje blijven kennen. En vergeet net de Chill-app te downloaden, voor op je tablet als op telefoon. Hoi! Doei!